Goedemiddag leeflui, verzin weer. Proevenementjournaal 2019. De komende 4 dagen voor u op de hoogte houden over alles wat er hier op het Friedhof gaat gebeuren. Maar we beginnen uiteraard met Proevenemiet. Alcoholvrij bier is meer en meer in opmars. Hoe zit dat hier op het proevenement? Is er al veel alcoholvrij bier te verkrijgen? Nou, op dit moment niet. Als het aan ons lag, zouden we dat dolgraag willen. Waar wij en het Struiscomité tegenop lopen is een stukje regelgeving. Als voorbeeld, hoe kun je controleren of dat als iemand met een glas Weitse rondloopt, of dat er alcohol in zit, of dat de alcoholvrije variant is. Ja. En dat weten we niet. Maar in de toekomst is de mogelijkheid dat er meer gaat komen. Wat ons betreft gaan we daar heel snel een oplossing voor zoeken. Alleen maar omdat de vraag naar alcoholvrije producten alleen maar groter wordt. En er is genoeg voorraad om de tanks de komende 4 dagen vol te houden? Zeker. Het hoofdingrediënt van het proevenement is uiteraard het eten. En we gaan kijken of we voor 10 lappen 3 gerechtjes kunnen eten. Meneer, zou je graag willen eten? Ja, voor mij alsjeblieft cappuccino van kreeft. Ja? Zo, voorgerecht voor 2 lappen gehad bij Holland Casino, op naar het hoofdgerecht bij To Taste. Zou ik alsjeblieft als hoofdgerecht de penne al pesto mogen hebben? Ik kan gewoon voor een vurk verder maken. Zit eens aan, de penne al pesto. Dankjewel. Laat het smaken. Dank je. Het ziet er in ieder geval goed uit. Zo, hoofdgerecht gehad. Totaal staat nu op 5 lappen op naar dessert bij IJssalon Christie. Hoi hoi, zou ik alsjeblieft een Luikse wafel met Nutella mogen? Ja, dat maak ik. Oh, het kost 2 lappen. Zet voor pas op 7 lappen. Zo, gaan we lekker smullen van het dessert. Totaal eindstand 7 lappen. Dus dat wil zeggen dat we nog 3 lappen over hebben voor een pilsje of glaasje wien. Smakelijk. Cliché meets dark, Yves. Van hoe de samenwerking? Van Boete samenwerken. We hebben een aantal jaar geleden samen op een proevenement gestaan onder de vlag Les Tables. Toen Jordan is daar super goed bij geholpen. Er is een mooie vriendschap ontstaan en ja, toen dachten we 3 jaar later, laten we het samen eens doen. Hier heeft inmiddels een eigen zaak en ja, vandaar. Wat kunnen de lui verwachten nu gestemd? Ja, we hebben eigenlijk een georiënteerde keuken op basis van streetfood. Dat hield in kleine hapjes, een beetje tapasachtig, alleen dan vanuit landen vanuit de hele wereld. Dan even voor oesters uiteraard, we hebben een dessert. Op zaterdag en zondag hebben we ook een chocoladefontein. Dus dan kun je er lekker veersvrij dompelen in chocolade. Dus dat is eigenlijk Boeddhaak verzet met chocolade. Wat we nog niet weten, wat hield de Goede Doelenstichting Stille Armen in? Dat hield in dat we armlui achter de voordeur een schoene kerstmis bezorgen. Een kerstmis die ze normaal niet zouden kunnen betalen, wat we denken. En we vullen dat in met een prachtig kerstpakket dat we een paar dagen van tevoren daar bezorgen. En dan is het fantastisch om te zien dat het proevenement u als hoofddoel van dit jaar heeft gekozen, toch? Nee, dat is geweldig. Dat betekent een stuk erkenning voor het werk wat we doen aan de ene kant. Maar aan de andere kant ook een erkenning voor het feit dat we te maken hebben met een heleboel lui hoe het niet goed met gaat. En die voor op die manier samen met het Struiscomité even kunnen helpen. Ja, het is een beetje dubbel vind ik. Want eigenlijk is het een beetje, ja, het voelt een beetje raar dat je allemaal heel veel gaat eten en drinken. Terwijl er zoveel mensen in stille armoede leven. Maar aan de andere kant, als we het niet doen, komt er ook geen geld. Nee. Dus het is een fantastisch doel. Want ik vind het eigenlijk heel erg gek dat in 2019, in deze tijd, in dit deel van de wereld, nog zoveel mensen in armoede moeten leven. Vind ik heel raar. Ja, precies. En we hebben nog steeds niet een systeem gevonden waardoor we dat echt oplossen.
Dus ik vind het is een heel groot probleem. Veel groter dan veel mensen denken. De eerste avond is nog lang niet voorbij. Maar het journaal sluit voor bij deze af. Morgen zien we er weer. Tot morgen.